Dit programma wordt mij mogelijk maken door Rabobank, de Peugeot-dealers Hielkema en Haima en .nl. De beste stuurlui staan helemaal net aan wal. De beste stuurlui binnen vrouw. Goeioen en welkom bij het Scootjesjournaal. Dat je het weer van de Iselmar komt, liek als sneun. Maar we zijn wat opschoten richting Starem, wat je op de achtergrond zag. En vanzelfs praten we nu over die wedstrijd van de middag hier op Iselmar. Die wat rustiger weer als die van Aroen Sneun. Maar dat nog genoeg in badden. En we hebben gasten aan tafel. Dat binnen Hilda Talsma en Jelle Talsma. Hilda, die keer als boekenschreeuwster, ek oer scootjeszilm en erotiek. En Jelle Talsma, die is oud-skipper. Hier wie hij skipper. 2 keer is hij net op het podium. En uw verslagjouwer Andor Faber, die is bij haar zoon Vonger, want die had het helmhout-oernaam van Jelle. Dat dus in het Scootjesjournaal, maar we zijn eerst vanzelfs even de dik opgaan en staren in voor dus weer. Sueño cuando era pequeño, sin preocupación, en el corazón. Sigo. Wat zit Jerry? Prettig. Ja, hallo, wat zeg ik daar? Ja, je moet ook na de tijd aan jezelf denken. Hè? Dus na de tijd moet er even een liet slokje in. Want ja, misschien krijg ik ook wel koud. Mooi hè, die scootjes. Hartstikke mooi. Ja. Schitterend mooi. Ja. Hoe het allemaal precies in werk gaat, dat weet ik niet. Ze varen alle kanten op. Ja, daar lijkt het wel op, ja. Maar volgens mij moeten ze nog starten. Nou, aan mijn zusje zielt, mijn aunt zielt er en met mijn broer. Dus de hele familie zielt hè? Ja, En hoe doet het? nou best. Maar ze heeft nog een broer, die zit net niet. Aha, maar die zielt net. Nee, die dat de kranten. Wij zijn bijeengeraapt, zoiets, dat is het. Maar je hebt wel in je scootje dat je hem achter staan. Dat is dus lastig. Stop, man. Nee, net ontmoet. We zijn er nou gewoon met het Scootjesjournaal. Maar aan tafel Hilda Talsma en Jelle Talsma. Nou, ik begin toch even met de skipper hier. Of de oud-skipper, moet ik zeggen. Jelle. Zo'n Vonger, het in de C-klasse Joet zielt. Ja. Tevreden? Hoe zien prestaties Joet? Beetje gemengd. We hielden wat beroerde start, maar op een gegeven moment zielden we wel mooi vooruit. Maar toen heb ik weer een paar plakjes verschieten en ja, dat is altijd een beetje een vervelend gevoel. Ja, maar wat doet de heerst het nou? Zeg de bissen woorden, dat is toch knap? Ja, ja. Maar het hier wel wat beter kennen. Het hier beter kennen. En wat vindt Mem? Ik vond het heel spannend om te zien. We hadden jongen en op een gegeven moment lagen ze 4e, 5e en mooi vrij. En toen zien ze bij de tonnen wat te grieën. En dan denk je, oh, dan lees ik op een gegeven moment bij de 8e. En ik ben eigenlijk wel heel blij met het sexy plakje. Ja, nou, ik vond het best genoeg. Maar ja, ik zit net aan boord. Hè. Ik zit van de andere kant. Nee. Dus Mem is tevreden, hij denkt het koer beter. Nou, ik ben benieuwd wat er onboord van de jonge Jan tocht wordt. Want daar zit Vonger en Andor Faber is bij hem. Dat klopt, ja. Wij staan inderdaad nou aan boord van de jonge Jan, het scootje van de familie Talsma. Nou, mijn skipper Vonger Talsma onder het roer. Nou zei hij krijgt het hier beter kennen. Mem, wie wil tevreden? Hoe zit zelfs waarom op de race op de wedstrijd van Joet? Ja, het hier inderdaad beter kennen. Ja, we hebben een zeer slechte start gewoon en ja, weinig wind, dus we moesten wel wat ziekje naar de wind, maar nou, we zijn op zich wel redelijk vooruitzield. We hebben heel even vierde lijn, ik ben 6e geworden, dus ik ben net ontevreden. Nee. En terwijl hij het algemeen klassement, dus er is nog niet aan meer hier vanuit het scootje, de jonge Jan. Nou, we praten daar dadelijk zo verder. We zullen nou eerst even naar de wedstrijd in de A-klasse. Want ja, dat is toch de eredivisie, zeggen ze dan. Al zal net elke keer in het terre Oeriens wezen. Het wedstrijdverslag, dat we beginnen met Florian Zwart. Wat ging er al je mis? Nou ja, eigenlijk tactische fouten. Dus de ton net niet halen, wegdraaien, terwijl je er even achterlangs moet.
zijn allemaal dingen die achteraf wel verklaarbaar zijn. En waar je dan denkt, ja, waarom doe je dat? Maar tijdens een wedstrijd doe je soms onverklaarbare dingen. Het schip liep wel, de bemanning zeilde hem goed. En we zeilden ook mooi. We kwamen mooi uit de start weg. We kwamen nog als 5e bij de boventon. Nou, een rondje daarna raak je de ton, moet je een strafrondje draaien. Ja, en dan zeil je achteruit. Dan is de goede flow er even uit. Dan wel, ja. Is dat nou het grote verschil tussen de B en de A? Dat je toch oorzielen moet? Nou, er zit natuurlijk een groot verschil dat als je een foutje maakt, dat dat genadeloos wordt afgestraft. En, dat wie het net went. Nou, nee, je had altijd nog wel wat over voor afgelopen jaren. En nu heb je niet zoveel over of niks over. En dan moet je gewoon alles goed doen. En anders dan zijn er wel 5 die jouw plekje willen innemen. Ja, en wat is de instelling Joet? Wat wil je hem? Winnen. Ja, ze binnen ambitieus. Skipper Florian Zwart is in bemanning van de Ut en Thuis. Maar of ze dat weer maatje kennen, moet nog blikkend waan. Onder zielomstandigheden leidt het Joet in elk geval net. Want op de IJsselmar is dat Joet poer best. Het is mooi wienkräft rijden Joet een stuk restiger als de Arroene sneun bij Hilpen. Doet de skompkoppen op de wegen stieren maar wienkräft 5. De wedstrijdleiding kiest ervoor een Olympische baan uit te zetten. En dat op de dag dat Marit Bouwmeester in Rio de Janeiro haar medal race zielt. Dat is pas letterjoerd. En op de spegeljende IJsselmark haast elke niet een goed starten. Ik zei haast, want het slag het de eenvoud van skipper Remy de Boer net. Hij kwam sneun als laatste over de finish en maakt Joert terug die valse start voor ten dadelijks beginnen met een extra rondje. Dat hield net voor de Emanuel en de Rade Roek die je hier joggen. De jonge Jasper van vrouwtje Ozinga-Meijer eindigen sneun als tweede en ik joert bij Starem zetten ze weg goed uiteen. In de richting van de eerste tonnen liep het er nog op dat de jonge Jasper, skipper Klaas Couperus, maar de 6 gebroeders vaggen litten mat. Hielendal als Ozinga-Meijer nog een extra stuurboordslagje maatje mat. Doch slag het ze erin om als eerste de tonnen om te gaan en Ozinga-Meijer neemt dus al rap de leading oer in het klassement, in de wedstrijd. En daarna volgt de rest van het veld. Mijn nummer 2, de 6 gebroeder, volgt de gruttepier van skipper Lucas Bauma. Achter hem komen het zwarte wief van Jaap Hofstee en de streetbird van Sibo Siesling eroon. Skipper Sibo Siesling woon de wedstrijd bij Hilpensneun en ik joe het start hij weer net onaardig. En dan een situatie dat de IFKS-kier terug erin griepen mat. De Lietse Lies met Tony Brundel stekt het schip voor de streetbird van Sibo Siesling om de tonnen, wielster hem eigenlijk vak in litten moest. Skiertsrochter Jos Spijkerman is duidelijk en jouwt de Lietse Lies een strafroentje. Maar Brundel en de Lietse Lies draaien het strafroentje midden in het wedstrijdveld. En ze zitten de Rade Roek daarmee in het paad. En dat komt de Lietse Lies op nog een strafroentje te staan. Een wichtige rol dus voor skiertsrochter Spijkerman, die dit hier voor het eerst op het wetter meevat. Ja, dat is dus het eerste pad van de wedstrijd. Heem er nou zitten te zien, Jelle? Ja, we hebben hem op het dik zitten. Daar staan we op het dik zitten. Vond het een spannende wedstrijd? Uit zijn dan de nummer 1? Nou, nee, de nummer 1 wie natuurlijk net spannend. Ze starten hartstikke goed met die jonge Jasper. En ja, zij zien gewoon heel goed. Ja, nou ja, Arun de Sneun ging het nog even mis. Dat ja, ik leer dat herst dan wel. Maar nou ja, ze zien gewoon heel goed. En dat kwam er goed uit. Dus in het begin vind ik het spannend. Wat natuurlijk prachtig weer dat die makers te waren worden binnen. Maar die zien gewoon hartstikke goed. En die kon goed vloot houden. Want Safir, nou, ze doen wel wat uit vrouwtje. Maar ik ben net zo idioot te vallen. Dus dat vond ik wel mooi om te zien. Ja, voor de rest het verhaal Tom Brundel bij die boei. Ja. Ja, dat is natuurlijk een beetje lullig. Maar ja, het is wel mooi om te zien hoe dat dan gaat. En mij als scheidsrechter erbij. Nou, de kerst me goed op die aanpassen, want dat is aan de beurt. Ja, maar dat is echt wel oors, denk ik nou. Ja, zeker. Dat is zeker oors. De beslissingen die worden futten dadelijk na. Die vent die zei van protest en een rondje draaien, hartstikke idee. De kerst me aan de bak. Is er verbetering? Ik vind van wel. Ja? Ja, ik maak situaties over scheepslengtes naar de tonnen daar. Hoor dan jeuzelst altijd noer. Ja, wie moet jouw scheepslengtes of treien of weet ik hoeveel. Nou, deze kerel zei gewoon nee, het is meer dan treien, dus wegwezen. Maar toch, hij kan net hoe er al bij wezen. Nee, dus dan kan ik geen beslissing nemen. Nee. Dus hij probeert die plakken op de ziekjen die nou, je bent het meest interessante bij hem. binnen. Ja, dat denk ik wel, ja. Ja, ik vind het wel spannend, ja. Ja, wel mooi. ja. Ben dat die dingen desto die ik met Waan de Horst Hilda? Of
Ik ga Joet net zien, maar ik ga even nog kopjes boord zitten te lezen. Dat weer even heerlijk rustig. Ik vind het wel even prima. Ja. En ik vind het ook oors. Ik zit tot liefst naar de klasse met zelf in Siels. Dan heb ik er gewoon vol meer gevoel bij. Ja. Zullen we even naar deel 2 van de wedstrijd? Dat doen we. Want na een lietse oerke varen zoggen we dat vrouwtje Ozinga-Meijer met de jonge Jasper er hield iets verder uitrint. Maar dat wies nu, dat we kijken hier ik bij al het geval. Doe lieke de jonge Jasper ik onbedriegen naar de oerwinning te zielen, maar doe joeg ze het op een finish nog voort. Zodat joet ik barren. Voor eerst liep het er net op. Hier zoggen we haar 4 voorop. Daarachter Klaas Couperus van Makkum en de rest van het veld. Maar dan nog om de tonnen. Nee, de strijd die wie joet echt te vinden om het plakken om de noemer treien. Lucas Bauma, Jaap Hofstee, Sibo Siesling. Die maakt het mekaar dreig van de midje. Hier pakt de strijdber het derde plakhoer van Lucas Bauma met de grutte pier. Hij steekt hem mooi binnen terug. En wij binnen dan uw man van de Ut en Thuis, die pakken bij de laatste tonnen de Emanuel en komen op het 11e plak te lezen. Florian Zwart wordt geen winnaar joert, maar wel een plakje beter als Sneun. En bij Sibo Siesling en Lucas Bauma bleef het joert stworkenwikselien. Een strijd die uiteindelijk de grutte pier wint. Hier bij de laatste tonnen zielen ze de strijdber weer voorbij. Maar de oerwinning glipt vrouwtje Ozinga-Meijer joert net meer door de handen. Maar een grutte voorsprong komen ze correct voor fjouweren over de finish. En binnen blied. Dit is fantastisch. Ja, magnifiek. Ik zie het Sneunek even bij die op het achterdek en toen hier is een fantastische tweede plak. Dit viel wel correct wat noffelijker, of net? Ja, zeker weten. Ja. Hoe is deze wedstrijd ingegaan, Joert? Nou, mooi relaxed. En we hebben van de morgen even zield. En we van de middag even het wetter op west. Nou, wie wat meer winners van de morgen. Nou, lekker. Hetzelfde als juster eigenlijk. Dus ja, we gingen gewoon alle de koppen goed bij en een lekker sfeertje aan boord. Nou, net in die enorm gespannen wie of zo. Dus dat ging super. Ja, ik verneem het nu ook. U bent heel rustig en heel relaxed. Ja, maar het was voor u een hele relaxte wedstrijd eigenlijk. Ja, zeker. Mooie wedstrijd. We kwamen wel aardig uit de start en we ronden het. Dus het waren bij de bovenboei. Ja. Nou, toen hebben we Godsline. Dat lukte. Dus ja, dan is het klaar. Dan kan je mooi rustig de wedstrijd uitzielen. Ja, en als een vrouwtje krijgt, het is knap dat ze het volhouden hebben. Want als het op een tweede plak is, de mast wel bleven natuurlijk. Hoe regel je dat, Joert? In het begin leek het even heel dreig te worden, maar na het eerste rond zie je vol dat eigenlijk mooi. We zijn al een cruiserak verder binnen, want we ronden wel hoger dan degene achter ons in het cruiserak. Dus het eerste cruiserak al en het tweede cruiserak weer, dus dan wordt het wat groter. Ja, je zit al heel gauw op kop. Maar ja, goed, dat wie sneur natuurlijk extra. Hast dan steeds in die achterholen van de kind nog van alles gebeuren? Ja, in het begin wel. Zeker. Ja, we hebben wel snel van net dezelfde fout maatje als Sneun. Dus daar heb je wel even ontdacht. Op welk stuit tochters toe? Kat in het bakkie? Nou, 200 meter van de finish ongeveer. Ja, dus ze het nog lang wel op de spitsroen steeds. Maar we gaan naar het uitslag van Joert. Vrouwtje Ozinga wint dus. Daarachter Klaas Couperus met de 6 gebroeders. Lucas Bauma betreden. Sibo Siesling, Sneur nog winnaar, no vierde. Jaap Hofstee, 5e. Sikke Heerskop met de Wildewietse 6e. Gele Tadema, Sonde. Jeroen de Vos met de Elkje 2, 8e. Arend Wisse de Boer, 9e. Tony Brundel, weer wat achter in het middenveld. Op het 10e plak. Henk Rechts, 11e. Michiel Kalsbeek, 12e. Marijn Olsthoorn, 13e. Paul de Koe, 14e. Erik Jonker, 15e. En de eerme Remy de Boer met de eenvoud. Hij wordt weer laatste. Dan het algemeen klassement. Dat hebben wij even net op kaart, dus dat doe ik even van papier. Vrouwtje Ozinga met 2,9 stiet op het eerste plak. Volgt terug Sibo Siesling, 2 punten minder, 4,9. Tweede plak Klaas Couperus met 6 punten. Jaap Hofstee en Lucas Bauma die staan op het 4e en 5e plak met 8 punten. Nou zeggen we een tige relaxte vrouwtje Ozinga. Kissen relaxed zielen, ik denk zo dat zij de beste is.
Of ze nou de beste is? Nou Joert, maar is zij echt een grote kanshebber? Ja, sowieso. Sowieso. Ze hebben natuurlijk een heel mooi skip. En ze hebben gewoon ook griezelig aan het praten op dit moment. Ze kennen Heeg en ze kennen Hut. Krijg een beetje als snits, maar de SK's wist wel, ze zijn gewoon echt goed. En ze hebben een hele stabiele, goede ploeg. Zij stuurt ook goed. Ze is goed scherp altijd. Dus ja, dat zijn sowieso kanshebbers. Ja, waar zijn de oren? Ja, nou ja, Sibo, dat weet we zo langzamerhand. Die leidt altijd voorop in deze, als hij op deze mars hield. En dan moet hij naar Heeg en dan wordt dat in de regel wel wat minder maar. Maar ja, ze gaan wel Hut nou. Dus ja, als hij dat nou eens even volhoudt, dan kan hij natuurlijk een heel eind komen. En nou ja, Jaap Hofstee is natuurlijk ook een goeie en Lucas Bauma, die het Flint hier echt goed ziet. Ja, daar ben het dan wel een paar. Hè. Ja. Maar ja, daar moest wel voor komen. En als ze een vrouwtje zielen moest en die zitten voorin, ja, die letten hun net weer voorbij zielen. Ja, dat heeft dat sneu wel even. Ja, maar, ja, dat is hier. Maar... Ja, hoe komt je gewoon een keer? Ja, ik heb net jongen dat wie zo even, ik weet net wat ze daar gedaan. Het weer eigenlijk wel heel bizar. Oh. Dus ik bedoel, ze hier krijgt ze volle voorsprong, misschien nog wel meer snel dan. En dan op die finish, echt vlak voor die finish, dat je denkt, potverdikke me. Ja, maar ja. Als het minder vlaag is, dan hoor je het goed niet. Ja. En dan doet het al je krijgt even. Ja, maar dan doe je het zelf verkeerd, toch? Nou ja, dat doet het zelf verkeerd. Ja, dat is de. Want ja, nou zie je zelf net, maar ja, de beste adviseur ben niet zo in de C-klasse. Ja. Maar als dan die A-klasse just, hij is dan net van. Ja, natuurlijk. En het de meeste joden, want wij hebben hier van de morgen natuurlijk een partij green waar het helemaal simpel van was. Maar van de media is een prachtige wind, dus ja. Ja. Dat is natuurlijk de eerste zonde. Dan kolkt het toch wel? Ja, zeker. Ja. Wij hebben gewoon echt een prachtig mooi schip en we kennen altijd goed mee dan over de boel op streken. Ja. En dan, dat hier wordt voor een prachtige duiven. Ja, Aron Sneun hier betrek al even hoe het verschil tussen de A en de B bijvoorbeeld, dat echt heel grut is. Ja. Bleef dat nou altijd stworke wikseling eigenlijk tussen de ondersten en de boppersten van de A en B? Ja, dat bleef natuurlijk zo, want dat systeem is zo. He, die onderste treinen vallen eruit, er komen treinen na en bij. Maar wat wel natuurlijk mooi is, dat nou bijvoorbeeld... Nou ja, die Makkemers, die zielen mooi mee voorin. Lucas Bauma zielt mooi mee voorin. Het Zwarte Wief zielt mooi mee voorin. Nou, dat zijn al je nieuwe skippen van de laatste 4 wiers, zeg maar, die erbij komen binnen. En die houden wel mooi een plak beter en die doen mooi met prijzen. Ja, de zijdes kreeg hoe vrouwtje Ozinga haar team, die had een goed stabiel team. Ja. Wat houdt dat in? Nou, dat houdt in dat je op alle plakken wel wat ervaring eigenlijk hebt. Als een goede, stabiele vakken is, dan moet je natuurlijk, maar als je ons zit te sturen, dan moet je een goede... een goede ploeg om die heen hebben die gewoon goed aanviel. Dan moest elkaar wel aanvielen. Het is wel een teamsport. Hè? Ja. En dan het is natuurlijk wel heel belangrijk dat je de goede kant op stuurt. Maar dan moest met elkaar wel heger onder krijgen uiteindelijk. Ja. Dat is wel een speeltje met elkaar. Ja, en dat is net in hier kleer. Nee, dat is net in hier kleer. Nee. Hoe zit het met de bemanning van die zoon? Nou ja, wij hebben stworkenwissel aan boord. Wij stworkenwissel aan boord, want ik ben er al gewoon, de vakkenist is ophouden, onze grutskoordeman is ophouden. Onze Lierman die zit nou te sturen. Dus we hebben een hele stoeldans hebben wij gewoon aan boord. Dus het is voor iedereen nij. Alles is voor iedereen nij. En dat moet even heel goed wennen. Je hoort dan kachel weer op een gegeven moment kachel weer wat achteraan. Ja. Het is nog net stabiel. Het is nog net stabiel. Dus dan wordt er een woord ik zei van hoe kind het nou? Dan zit iedereen mij onder te zeggen. Ja, hoe kind het nou? Dat zijn dingen dat moest vielen, dat moest ervaren. En dan moest ingroeien. Ja. Dat is net even schaffen. Dan moest even dit, want dat, want een asielniveau hebben. Ja. Zo werkt dat dan. Het is nog net stabiel, Hilda. Nee, maar ik denk wel dat het komt. Het komt wel goed. We hebben een hele leuke jonge ploeg en ze zijn al hier vol vuur en ze zijn al hier gek van het scootjeszien. Dus die start is natuurlijk, het begin is al prachtig. Ja. Maar ik is net verlangen van zo'n jonge ploeg dat ze futten dadelijk alles goed doen. Dat ging gewoon net. Nee. Ja, wat dat betreft, het vond het misschien wel het nadeel dat hij natuurlijk op die jonge Jan stapt. Werd wij als ze volle prijzen maar woen hebben in het verliezen. Maar ja, aan de andere kant, ik leef net in de veronderstelling dat hij samen even weer op naar kampioen wordt. Nee. Als ze gewoon een mooie week hebben en een protte willen hebben en geen ongemakken hebben en een protte leren, dan ben ik al dik tevreden. Maar toch leidt Heid de druk er wel wat op. Het moet stabieler, Andor. En Heid waard wel als debutant voor het kampioenjaar. Ja, nou, dat zware nog wel weer voor extra druk, denk ik, voor het Talsma. Die Heid, die waard voortdurend kampioen, hè, doet er begonnen. En stoomde voortdurend op. Zwaar dat nou voor extra druk bij die?
Deze vraag die heb ik Aron hier heel vaak gekregen en nee, eigenlijk net. Ik zie hem mooi en ik wil een leuke weekend beleven en ja, natuurlijk, de laten wel een beetje in druk, want het skip ging gewoon hartstikke goed. En we weten dat het net onder het materiaal uit, dat is wel eerst te worden. Dus ja, wel een leuke weekend. Is dat net een beetje te voorzichtig? Tuurlijk, de bis nee, de bis nog maar 22 hier, maar je doet het toch ook ergens voor? Ja, zeker. Je ziet er wel mooi voor de eerste plakken, zeg maar, de eerste 2-3. Dat is wel het doel, ja. Nou, na 2 dagen koers zie je hem daarop. Je staat nog 12 in het algemeen klassement. We staan nu op de Jonge Jan, op het scootje, bij het Zwut. Dit is een bijzonder plak, denk ik. Echt voor die voor? Nou, dit is denk ik het plak waar de meeste scootje zielers maar beginnen. En dat is pijlen. Dus ja, bijzonder is het net, maar ja, daar ben je het al begonnen. Maar hoe ben je al begonnen? Als pijler, ja. Ik hier bij het Zwut? Ik hier bij het Zwut, ja. Ja, klopt. En nou, in hoeveel jaar ben je uiteindelijk gegroeid naar dat het Helmhout stierst? Nou, dit wordt nou mijn 10e hier. Ik heb niet ogen hier, maar mijn hart zielt. En nou ja, dit is nou het 10e hier. Laten we dan nog gauw even daar naar achterin, naar het Helmhout. Want ja, ik bedoel, daar gaat het tenslotte om. En dat is nou het plak dat voor ons staat. Kuieren we er even in. En ja, je wordt dus 6e in de race. Die hij is adviseur nou, hè? Is dat lastig voor jou, dat hij die toch de hele tijd op een vinger shut? Nee, vind ik net. Nee, mijn hart is een hele goede en rustige zieler en daar ben ik wel erg blij mee dat hij mooi is. Zij is dat nou omdat het mij luistert? Nee. Maar waar helpt hij die in? Ja, beslissingen maken die nou, voor een beginner toch wel moeilijk zijn, denk ik. Zoals? Nou, bijvoorbeeld de start. En sommige situaties in skaten, zoals bakboordsituaties of dingen, loefduels van tevoren onzin komen. Ja. Had je daar nog weinig ervaring in hebt, ja, natuurlijk zie je wel heel lang mooi, maar als skipper zijn is dat heel los. Dan moet je zelf de beslissingen nemen die dan horen altijd die en dat heb je nog niet die. Hoe gaat dat die hij zei van de mast dit van, dost er dat dan ook? Of denk je dan soms ook wel eens, nee, ik doe mijn eigen koers, ik doe juist het zin gesteld? Nou, dat hebben we nog niet vaak beleefd. Hij zei wel eens, ik zoek dit maar dan dat ik daar wie. En dan denken we er even nu naar. En dan uiteindelijk, ja, doen we het vaak wel. Maar hij laat de beslissing heb ik vaak bij mezelf wel. Is het bijzonder voor jou om nou hier onder dit Helmhout te staan van dit scootje werd je mij een heel soort successen mee beleven had? Ja, dat is wel bijzonder, ja. Ja, natuurlijk net alleen nog dat, maar ja, het schip is al meer dan 100 jaar oud. En het is vroeger een hele hoop in Wattenwest, waar we nou zelf ook ben. En het vroeger ook allemaal een heel protte waterste zielt en dat doe ik nou eigenlijk weer. Dus dat is, de geschiedenis herhaalt zich een beetje eigenlijk. De geschiedenis herhaalt hem hier op de Jonge Jan, mijn Talsma, onder dit Helmhout. Ja, prachtig. Mooi verhaal van je zoon. Ja. Hè? De historie zit er ook al in. Nou, de historie is... Het skip had echt een historie met watten. En dat is ook wel mooi dat die bij hun daar ook wat bewust van binnen. Ja, breng je hem ze daar ook met grut? Nou ja, je hebt het er natuurlijk vol over. En we hebben dat boek, wat ik over de Jonge Jan schreeuwen is. Het is net zo dat wij daar alle dagen over praten. Maar het scootje had wel een heel bijzonder verhaal. En dat hebben ze natuurlijk in de Infineren wel mooi gekregen. Ja, dat is voor Jim ook belangrijk. Nou, dat is een stukje emotie, een stukje sentiment, denk ik, of zo, wat erbij komt. Zo Jelle had dit skip altijd al een prachtig skip vonden. En toen wij dat kochten, toen hier, ja, ik wist er eigenlijk net zo vol van. Maar ik ben toen met in die skiernis te laten komen, omdat ik te jaren klaar was, ik hoop om dat boek te schrijven. Ja, en het is gewoon zo'n heel mooi verhaal, dus dat slokte mij ook helemaal op. Ja, daar kregen ze dat virus ik mooi, van het scootjeziel. Toch die verhaal is dat? Nee, want wij zielden vroeger op de Zeilnerust toen je alle skipper wie en toen wie ik bemanning. Dus in die zin, maar ja, daar ben we toen opgehouden toen de band liet serveren. Dat is vrij moeilijk te combineren. Maar ja, het is wel heel prachtig dat op het moment dat wij besluiten om bij zielen te wonen, dat nou al die banden daar helemaal vol voor zitten. Ja, want het is net al in een gevonger. Dus nee, die zit in een roef en uw kwastzoon zit bij de Grutskoort en uw Hielke die zit nou bij het Zwut. Die is ook begonnen speler. Nou ja, alleen nog uw steuners die zit dan net op het scootje, maar ik verwacht je toch echt wel dat dat nog wel eens gebeurt. Ja. Nou, dat en nou vers. En uw leven is nou mooi, nou die schuk ik nog wel eens bemanning worden, dus ja. Beheerst dat je leven, als ik dit zei, Jelle? Scootjezielen? Nee. Dat net? Nee.
Nee, Scootsie is wel, het heeft wel een heel vers plak bij u, zeg maar. En bij mij en het zielen, en het zielen mijn platbodem, dat is gewoon prachtig. Het zielen is echt een heel stuk emotie eigenlijk wel. Hè? Van de is gewoon ontzettend gelukkig worden van als het skip mooi aan de praat is. En dat is mooi is te sturen en dat is al je prachtig mooi wol. Dus het heeft wel, het vervult je wel maar heel veel dingen, maar nee, het beheerst mijn leven niet. Nee. Nou bist ophouden als skipper. Waarom? Je bent nog jong. Ja, ik ben opgehouden als skipper, ja. En ik vond dat mijn ploeg, dat onze ploeg, we moesten er wat in oren draaien, Jan. Het was wat een herhaling van zetten. Ik ben zo langzamerhand ik de oudste aan boord en ik viel mij een beetje moeder de gans en de hele club werd achter me op de toffeling. Ik denk, daar hou ik me op en nou moeten ze zelf maar. Wat dan? Dat heb je dan toch ik? Dan krijg je een stabiele ploeg, toch? Ja. Maar dat riep me nog van. Dus, toch ik die drive om echt gewoon bij kampioen te worden. Zoals toen in die assist, wat hij zei, dat is natuurlijk, er moet echt wat gebeuren. Dat is net gewoon maar een tanken die een over Chevrolet komt. Ja, en als dan op een gegeven moment het gevoel heeft dat die drive er wat uitgaat, dan dat hier al het laatste. Ja, bij mij wie die drive. Bij jezelf persoonlijk. Ja, vind ik wel wat. Ja. En dat vind ik dan eigenlijk zonde wel, want ja, dat heb ik gewoon capaciteit genoeg, de ploeg en het schip heeft capaciteit genoeg. En als ik er dan wat heel bakken wat zit te scootsen zien, dat zit ik net op. Maar dan heb je een zoon van 22, die is heel jong. Ja, nou ja, toen ik 20 hier wie ik skipper. En toen heb ik een schoft in een shatter zitten, zeg maar. En toen viel ik mezelf trouwens helemaal niet jong. Ik viel mezelf een hele kerel, toen ik 20 weer. Maar als nou naar die jongens is, ja, dan is dat inderdaad heel jong. Maar ja, goed, daar moest wel ervaring op doen. En daar moest die kopper bij hebben. Ja, maar wat gebeurde er op het moment? Nou ja, goed, je groeide misschien uit daar, maar op een gegeven moment dan besluit hij hem van Vonger. Nou, dat hebben we net zo besloten. Nee, op een gegeven moment hier eigenlijk wel besloten van ik ga me nog wel en wat zullen we dan? Nou, dan heeft het roer en dan praat je verschillende scenario's. En toen heeft het direct maar Vonger hoor. En in eerste instantie zou Vonger toen van ik vind mezelf dan net capabel genoeg of te jong, ik weet niet meer precies. Maar toen had hij skipperen op het Burgermar en dat ging heel best. En ja, dat die van hem maken de omslag dat er zei van nou, ik wil het wel doen. Ik waar het om. Ja. Nou, dan krijg je een voorseizoen, dan komt er een beste omvaring. Ja. Bij Lemmera Hooi, wie dat? Ja, bij Lemmera Hooi in een hele vervelende situatie. Eigenlijk gewoon een situatie die eigenlijk een paar minuten voordat het gebeurt, vindt hij eigenlijk plak. Dan neemt hij eigenlijk de verkeerde beslissing en dan krijgt hij aanvaring, dat toch zeg maar. Ja. En dat is iets, daar hebben we het van tevoren heel vaak over gehad. Dan moest hij net opsluiten letten, zeg maar. Nee. Nou ja goed, dat hebben we daar dingen. En toen is er een beslissing genomen. Of toen hebben we beslist dat we Oostag gingen zoeken, maar we de tonnen net halen. Ja, dat is gewoon fout. Ja, maar dat heeft wel impact gehad. Absoluut. En dat verneemt nou nog? Nou, wij zijn wel heel voorzichtig, maar we zijn eigenlijk altijd wel wat voorzichtig. Maar we zijn nou wel extra voorzichtig. Maar ben je dan extra voorzichtig omdat die zon onder het helmhout zit? Ja, nou ja, goed. Een deuk in het skip is dat daar en daar, maar een deuk in je zelfvertrouwen, dat kunnen wij op een werf direct niet hebben. Nee. Dus dan moest dan mag je het weer opbouwen, dat vertrouwen. Ja, maar dat komt wel goed. Zoals ik dat beschouw, komt dat wel goed. Ja, dat heeft wel een enorme natuurlijk leerskwallen geweest. En ze hebben goed geëvalueerd, maar elkaar naar de tijd. En ze zijn er goed van schrokken. Dus, maar ik vind wel dat ze het heel goed weer oppakken. Ja. En zo'n adviseur van een zoon, hoe is dat? Heeft net soms van... Ja, dat is natuurlijk zo. Ik bedoel, het is heel oors om net aan het roer te zitten. Als het roer zit, wij hier op een gegeven moment dat samen aan de praat zijn, maar als het roer zit, heeft het dadelijk in de gaten wat er los is. Ja. En tenminste maar dat ligt er waar. Ja, en als dan op dat skip omkroept, en dan zit ik weer hier en dan zit ik weer daar, want ja, dan heeft ik net echt een plak. En dan denk ik van ja, dat is gewoon heel erg lekker. Dat is even ziekje. Dat is even ziekje, ja. Ja. En ja, de wie is altijd Grutske op die man natuurlijk, maar hoe is Grutskens op je zoon? Ja, het is natuurlijk prachtig, maar net alleen nog op je zoon natuurlijk, op alle band. Ja. En ik op al die andere bemanningsleden. Want als je nou wist, is fucking is, dan van de week ik nou Romke is dat van Piet Blauw. Nou, we hadden gedacht van Piet Blauw aan boord. En die jongen, toen die band begon te zien, dat is 10 jaar geleden, winnen gewoon zulke kereltjes. Dus heel ek. En dan worden ze soms amper maar te zien. En nu binnen het gewoon hele kerels en of zitten bij de vak en de zulke zit bezwut. En
Ja, dat is natuurlijk een periode van 10 jaar wat wij mooi maken gaan, wat gewoon prachtig is. Ja, dat vind ik heel mooi. En als je al die foto's van Jeren Verlien, ja, en als dan just hoe de best zelf echt zien raden. Ja. Maar als dan just, ja, hoe mooi dat is, maar de jeugd, ja, daar geniet ik van. Dat vind ik mooi. Ja. We gaan weer even waarom naar de jeugd. Ja. Naar Andor. Nou, Andor, de kist hem grijstelefongers. Ze binnen echt wel grutsk, hè? Nou, daar reden wel wie is mij, denk ik. Hij was van tevoren heel benauwd wat hij te hem seizoen in de studio. Nee, dat voelde wat daar. Hij maakt hem hier zwaar in. Ik ben nog heel tijd bij de jonge Jan. Net maar op het scootje, maar op het volskip. En hier rond tafel zitten Vonger, Wiebe en Ierbele. Daar praat ik nog even mee. Zij zijn onderdeel van de bemanning. Vonger, hoe wichtig ben zij en de orenbemanning voor mij? Ja, die zijn het belangrijkste uiteindelijk. Ik heb wel een hele prot wollen, maar als zij het net doen, dan zien we net de goede kant op. Zullen we eens even vragen hoe het bij haar bevalt? Wiebe, die eerste hier, hoe is het? Ja, dat is, mooi. Ik vind het mooi. Ja, tevreden nog nota? Ja, tuurlijk. Ja, ik ben wel tevreden. Maar ja, alles kan beter natuurlijk. Hoe is het nou? Dat luister je maar naar zo'n baasje van 22? Ja, dat moet je net te vol uitdenken. Dat moet je gewoon doen. Ja. Ja, had zei het wel wie is het ding? Ja, soms wel, hè. Soms wel? Tuurlijk, ja. Nota goed toch? Een eerste plak, een zesde plak. Nou ja, dat hier minder ken je hem. Steen op de tweede plak in het algemeen klassement. Dus dat soort promotiebudgetten. Je prima toch? Ja, maar ik denk net dat we op een zaken vooruit rennen moeten. Ben ik nou al te vlug? Denk ik wel. Zullen we eens een onder ervaren mooier omwoord vragen? Ierbele, hoe lang bist u al lid van de bemanning hier bij de jonge Jan? God, dat vrees me wel. Ik denk hier een 6 of zo. En vongerstuurder, dus dat is super. Hoeveel verschilt Vonger nou voor zijn heid? Zijn heid heeft wat meer ervaring, dus dat merk je in bepaalde dingen. Maar uiteindelijk Vonger leert snel en pakt het mooi op, dus voor mij komt het goed. Waar is nou eigenlijk de basis op de jonge Jan? Is dat gewoon heid of is dat Vonger toch wel echt? Dat is Vonger. Ja, even neemt dat hoor. Nou ja, uiteindelijk lezen de beslissingen bij Vonger en als Vonger zei het door wat, dan door wat zo. Morgen Cilium in Heeg, wat wordt het voor een dij? Nou ja, voor mij volgens waar wordt het een beetje hetzelfde als jou, dus dat wordt wel een beetje dobber. Nou ja, dus we maken het beste van meisje. Ik nog even om naar de skipper, Vonger, een beetje dobberje. Wat wordt het morgen, denk je? Nou, volgens de voorspellingen iets meer als deze morgen. En daar hoop ik op. Dan gaat het krijg iets beter. Ja, een beetje meer wie mij wil dus. Ja, een beetje meer wie mij wil. Wie krijg je draaien en dan ben je helemaal tevreden. Dat wordt de waargouden leer voor ons en hoop je op iets meer Wienmoorn. En waar weer goede prestaties van de jonge Jan in Heeg. Ja, hoop je op een beetje meer wien morgen. Nou, ik is echt teleurstellen hier. Want morgen wordt het 21 graden. Windkracht treien uit het noordesten. Dus dat is net volle meer wien als van de media. Want van de media hellen het nog wel aardig aan. Dus, nou ja, ze gaan voor het beste. En ze hebben een goede adviseur om boord, toch, Hilda? Zeker. Ja. Dus, en ik ben blij dat je allemaal is. Ja, dat viel toch wel vertrouwd. Vertrouwder, ja. En komt er een tredde boek? Ik denk het wel. Ja? Ja. Want we hebben nou Wien van de Weerhiet en Wien van de Veroring. Ja. Dan wordt het Wien van de Jeugd. Dat mag ik nog even zien, de titel ga ik nog net. Maar het is in mijn holle alweer ondergaan. Ja, oké. Nou, tegen dank voor de komst naar deze studio. Het weer hartstikke leuk om eens even te zien hoe dat binnen zijn familie gaat. En ik kan me voorstellen dat je grutsk binnen op een zoon die ik nou aan houdt. En net de volle mooi bemoeien, hè? Nee, maar dat ook, ja. Nee, oké. Nou, het zou via het Scootje Journaal. Morgen ben we er zelfs weer, dan geven we het binnen weer erop. Hegen ben we dan. Graag tot morgen. Doeg! Dit programma waard mij mogelijk maken door Rabobank, de Peugeot-dealers Heima en Hielkema en .FRL.